Het Boen van Frieske Vogelwachten had van de morgen een petitie met 3200 handtekens aanbeen op het provinciehuis voor het behoud van het leerpijziekjen. Joet besluit de deputaire steden dat ze voor deze maitijd een ontheffing jouwen. Het BFW dreigt naar de rechter te stappen als ze het ijziekje net daar stenen. Er wordt weer rieden op de Rieptjerksterpolder. De ijsbaan in Friesland kan net iepen. Bij Houderwiek op de skielenbaan lijkt net genoeg ijs. Joen is wel de eerste marathon op natuurijs in Haaksbergen. Van de Frieske rieders stiert in elk geval Jorrit Bergsma aan de start. In Steggeda willen ze morgen kwarte baanwedstrijden houden. Actievierders tjen het bouwen in de duinen op Skilge bieden Joert een petitie aan minister Schultz. De minister had de regels voor bebouwing aan de kust afschaft. Provincie en gemeenten mogen nou besluiten wat er bouwd wordt. Actiegroepen willen dat de kust beschermen wordt door het Riek. Fenna wie verliezen hier de populairste famkesnamen in Friesland. Dat het blikken uit cijfers van de Sociale Verzekeringsbank. Fenna wie verliezen hier ik de nummer 1. Op nummer 2 en 3 staan Lieke en Femke. Bij de jongensnamen is dit hier een nieuwe nummer 1, Hidde. Verliezen hier wie Jesse nog het populairste. Die staat nou op nummer 2 voor Jurre. Joen en vannacht snieën en meest lichte frost. Het wordt 2 graden onder nul. Morgen is geen frost, eerst bewolking en rein, letter zinnen en zo'n 4 graden.